Bij ons op de meldkamer zijn er twee functies. Je hebt de intake, dus het aannemen van de 112-telefoon, en de regie, het aansturen van de collega's op straat. Zodra je het telefoontje binnenkomt, gaat de intakecentralist jou cruciale vragen stellen. 112 politie, locatie van uw noodgeval. Dus hoe zien de verdachten eruit? Wat is de gevaarzetting? Worden er wapens gebruikt? Ondertussen, als ik die cruciale vragen aan het stellen ben, is mijn collega naast mij van de uitgifte alle auto's al aan het aansturen. Ik heb voor jullie beiden een vechtpartij in Terneuzen aan de Bachlaan. Er is ook een persoon met een mes bij voorzien, tot op heden geen gewonden. Kunt u even omschrijven voor mij? 1,70 meter, met een magere postuur. Die gaat via de Alvarezlaan. Weet ik voldoende, dank u wel voor het bellen. Mijn collega's zijn met spoed onderweg. Mochten we in de tussentijd nog iets zien, belt u even terug met 112. In Nederland hebben wij bij de politie 2 telefoonnummers die wij kunnen bellen. Om te beginnen 112 voor spoed en voor andere zaken 0900 8844. Wat wij in de praktijk zien, dat het soms gebeurt dat mensen het verkeerde telefoonnummer bellen. Vroeger was er een slogan 112, daar red je levens mee. Dat is nog steeds het geval. Een levensbedreigende situatie bel je meteen 112. Maar niet alleen in levensbedreigende situaties mag je 112 bellen, ook bij heet-en-daadmeldingen of verdachte situaties. En als je nou twijfelt welk telefoonnummer moet ik bellen, 112 of 0900 8844, bel dan met 112. Dan krijg je heel snel een centralist van de 112 meldkamer naar de telefoon en die maakt snel een beoordeling. Of je het juiste nummer belt, worden we niet boos om. En dan kan je gewoon opnieuw het andere telefoonnummer bellen, dat is geen probleem. Maar wat we in de praktijk zien, dat heel veel mensen niet weten dat we een 112 NL app hebben. Wanneer kan je die app gebruiken? Mensen die zijn doven of slechthorenden kunnen de app gebruiken, want je kunt daarmee chatten met een 112 centralist hier op de meldkamer in Bergen op Zoom. Ook kan je via die app jouw gegevens doorsturen, jouw naam, jouw telefoonnummer. Je kan kiezen brandweer, politie of ambulance. Maar we kunnen ook jouw locatie zien.